Een rijksmonument renoveren is al moeilijk. Een rijksmonument duurzaam renoveren is nog veel lastiger. Het bewijs dat het toch kan, wordt geleverd door Hoeve Nieuw-Erenstein. Hoeve Erenstein, Christian, ik zie dat het gerenoveerd is, maar het is duurzaam gerenoveerd. En dat zie ik niet echt, hè? Nee, dat is ook de bedoeling dat je dat niet ziet, Robert. Het is een monument, dus daar moet je heel zorgvuldig mee omgaan. En de duurzaamheidsmaatregelen moeten eigenlijk zo onzichtbaar mogelijk worden toegepast. Ja. Het zit voornamelijk binnen. Ja. We zijn volledig van het gas af, dus we hebben aan de binnenzijde heel wat voorzieningen moeten treffen. Ja, dan kunnen we ook beter denk ik even naar binnen gaan. Zeker, om te zien, hè? Ja? Dat kunnen we zo meteen. Want het is een mooi plaatje, zien. maar om het echt te zien dat verduurzamen, dan moeten we binnenkijken. Moeten we binnenkijken, klopt. Als ik aan duurzaamheid denk, dan denk ik ook aan zonnepanelen. Maar ja, ik zie wel daken, ik zie pannen. Ja, maar geen zonnepanelen. Maar geen panelen. Nee, klopt. Nee, op een monument is dat niet gepast om zonnepanelen te leggen of zonneboilers. We wilden wel iets doen met de warmte die opgewekt wordt onder de pannen. Dus we hebben er eigenlijk voor gekozen om onzichtbaar onder de pannen, tussen de pan en dakbeschot, warmte-terugwinningssystemen toe te passen. Dit systeem dat zijn eigenlijk een soort van aluminium vingers die tegen de pannen aandrukken. Ja. Dan moet je je voorstellen, die pannen die geven die warmte af, die aluminium geleidt dat. En dat gaat dan naar dit buisje toe, waar een vloeistof doorheen gepompt wordt. Okay. En die warmte wordt dan gebufferd in een buffervat. En het tweede systeem dat we hebben toegepast, dat zijn dit soort collectoren die ook weer tussen de pannen en het dakbeschot aangebracht zijn. Ja. En dat wordt natuurlijk ontzettend warm daartussen. En die vloeistof die erin zit, die neemt die warmte over. En dan kunnen we dat bufferen in een watervat. En de warmte die we niet nodig hebben, die wordt opgeslagen in het puttenveld achterom. Aha. En dit is het belangrijkste stuk. Hier staan we in de techniekruimte. En dit is het hart van het systeem. Dat zijn 2 warmtepompen. Hier wordt de vloeistof die uit de warmtewisselaars in het terrein naar binnen wordt gehaald, wordt hier verwarmd, opgewerkt. De bronnen buiten die bevinden zich ergens tussen de 5 en de 15 graden. Ja. En door deze 2 units wordt de temperatuur naar 40 graden gebracht. Ja. Hoeveel bronnen zijn er buiten? 66 bronnen, van elk 70 meter diep. Maar ligt dit hier? Nee, dit ligt helemaal niet, want het is niet fraai om naar te kijken. Maar het is even illustratief. De isolatie die we hier toegepast hebben, dat is geperste houtvezel, een ecologisch materiaal. Dat hebben we hier eigenlijk tegen de buitenwand bevestigd. Het mooie van dit materiaal is dat het damopen is, het ademt. Dus als het buiten koud is en binnen warm, heb je relatief veel vocht in de lucht. En die vocht kan opgenomen worden door de isolatie aan de constructie, maar ook afgegeven worden, zonder dat je schade aan de constructie krijgt. Ik kan me voorstellen dat renoveren een aardige klus is, sowieso al. Ja. En dat het bij een rijksmonument nog moeilijker is, want je moet aan heel veel regels voldoen. Klopt. Ja, je hebt natuurlijk in een monument heb je heel veel monumentale details. Deze kamer is heel mooi te zien aan het stukwerk, het plafond. Ja. Er zit prachtig lijstwerk in. Dat staat er eigenlijk grotendeels nog intact in. Dus dan kunnen we niet zomaar zeggen, we gaan dat lijstwerk eruit halen om te kunnen isoleren. Dus dan moet je een compromis sluiten tussen monumentale waarde en de verduurzaming. En hier hebben we ervoor gekozen om eigenlijk gewoon onder het lijstwerk te stoppen met isoleren. En dat hebben we eigenlijk een beetje proberen te maskeren door in het behangsel een bies aan te brengen die dan rond doorloopt. Ja. En ik begrijp dat er nu wel interesse is om het ook op andere plaatsen toe te gaan passen. Ja, klopt. Er zijn al meer mensen uit het bouwvak die hier komen kijken om te zien hoe wij met duurzaamheid in monumenten omgaan. De renovatie is meer dan geslaagd en er zijn zelfs stoelen om duurzaam in te relaxen. Dat klopt. Ja. Zo, even lekker. Over! Het is hier zelfbediening.